Een kleine bonte specht die doet wat spechten doen. Ijverig hakken om insecten uit een boom te krijgen. Sommige mensen denken dat de grote bonte specht een kleine bonte specht is, want dat is ook niet zo'n mega beest. Maar de kleine bonte specht is echt maar zo groot als een mus. Maar hakken dat die kan. De kleine bonte specht heeft een typerende valkachtige roep, kiekiekiekiekiekie, en altijd een gebandeerde rug. De grote bonte specht heeft twee grote witte vlekken op zijn rug en een verder zwartig met nog wel wat kleinere dingen. Maar zo gebandeerd als een kleine bonte specht heeft de grote dat niet. De uitdrukking zo vrij als een vogeltje slaat eigenlijk nergens op. Ze kunnen wel vliegen, maar je ziet aan deze hoe druk ze het eigenlijk altijd hebben. 24/7, op de donkere periode na als je geen uil bent, aan het werk om eten te zoeken, jongen groot te brengen en te trekken en de rest. Nu nog even van de achterkant, waarbij je zijn gebandeerde rug heel mooi kan zien. En maar tikken. Ze zit helaas een beetje achter de blaadjes. Is hij weer wat lager aan het werk? De drukte toch. En tot ziens maar.